Welkom bij een nieuwe review. Het is tijd voor weer een bier uit de serie van Brouwerij Bierverbond, hun stedentrip serie. Een Duitse serie die langs verschillende steden gaat. We zijn begonnen in Keulen, toen zijn we naar Düsseldorf gegaan en vandaag belanden we in Dortmund met de Dortmunder Export. Zo ziet het flesje eruit. 5,5%. En er staat het volgende op. De ingrediënten zijn water, gerst, malt, hop en gist. Dortmunder Export is het Dortmunds antwoord op pils. Het werd in 1843 voor het eerst gebrouwen in die Kröne am Markt in Dortmund. En heeft een periode van aanzienlijke populariteit gekend. De smaak van Dortmunder Export wordt sterk beïnvloed door het harde brouwwater. Het zorgt voor een karaktervol, helder, goudgeel bier dat vol van smaak is met de nadruk op de edele hoppen. Daar kan ik er meer over vertellen. Een stevig blond met edele hoppen in de hoofdrol. Nou, gaan we gewoon even openmaken, ik ben heel benieuwd. Laat even weten wat je van de serie vindt. Ik ben echt wel blij dat ik deze serie toen de tijd aangeschaft heb. Het is echt een hele leuke serie. We gaan hierna trouwens nog door naar Weimar, Bamberg en München. Dus na dit bier zijn we op de helft. Heel mooi, heldere kleur, zoals je ziet. Echt crispy, clear. Het is geen gouden kleur, ietsje donkerder dan dat, maar echt heel mooi. Een hele mooie witte schuimkraag. Staat erop. Ziet heel mooi uit. Heel veel belletjes die ook omhoog gaan. We gaan snel naar de neus. Heeft echt een beetje dat bready biscuity in zich. Houtig. Uiteraard. We gaan er snel... Gaan we snel proeven. Proost. Wow. Oké. Een hele mooie, frisse, fruitige toon die erin zit ook. Een beetje mandarijntjes-achtig. Citrus. Lekker. Echt lekker. Een beetje moutig, bready, biscuity, maar vooral die fruitige toon zit heel mooi in. Heel erg fijn. Drinkt lekker weg. Voor zo'n 5,5%. En ik snap echt dat dit echt een mooi antwoord is op de pils. Dit is heel fijn. Ooit zelfs een keer in Dortmund geweest. Volgens mij ben ik zelf nooit in Dortmund geweest. Duitsland is wel sowieso een heel mooi bierland natuurlijk. En sowieso is het echt een geweldig mooi land om heen te gaan. Ik vind dit echt lekker. Dit drinkt echt heerlijk weg. Ik vind de serie tot nu toe echt heel erg leuk. Mooi in de koolzuur. Echt wel om... beetje tegen het randje aan. In totaal niet storend, maar hij zit echt wel tegen het randje aan.
Mooi in de koolzuur. Laat het daarop houden. Dat is echt prima. Niks mis mee. Een beetje fruitige toon. Een beetje bready, biscuity. Moutig. Prima. Bier. Ik moet zeggen, ik heb niet veel Dortmunder export gehad. Dus ik heb niet heel erg veel vergelijkingsmateriaal. Maar dit drinkt echt lekker weg. Ja. Hier word ik wel blij van. Duitse klassieke stijlen zijn geweldig. Als je het mij vraagt. En mogen echt wel meer gebrouwen worden. Dus hulde daarvoor voor de Brouwerij Bierverbond. Ik ga nog lekker van dit bier genieten. Wil je de score weten? Vergeet ik er bijna. Ga even naar mijn tab. Daar kan je mij vinden. Ik ben ook te vinden op Facebook, Instagram, YouTube en TikTok. Dit was hem weer voor deze review. Ik zou zeggen proost en tot de volgende keer. Cheers.